De man van kaart- en biljetclub Scalms Vertier zit haast alle dagen in het dorpshuis. Joet heeft ze misschien nog meer wil als oors, want waar zie is competitie daar. De vraag is nou hoe lang het de biljetclub en door activiteiten van de Scalm nog trok in kennen. Want er wordt te min gebruik maken van het gebouw en de gemeente moet bezuinigen. Zodat het nou liek het bloot de helft van het budget door. Het dorpshuis kan best bestaan blijven, maar dan moet het nevens de gemeente vol oors. We moeten zien hoe we creatief oren verbindingen lezen kunnen en hoe we de meerskip ook inzetten kunnen bij het realiseren van die extra activiteiten. Het gebouw wordt nu nog beheerd door betellen krijgen van Stichting Welzijn Middelzee. Zij twijfelen net aan het bestaansrecht van het dorpshuis. Cultureel centrum De Scalm. Hier is de grote zaal met de inburgeringscursus, horeca, de bar, een zaal om mensen te ontvangen. Boven hebben we een handarbeidlokaal en een keuken. En achter zijn de biljarters. En helemaal aan het einde komt straks de bibliotheek. Maar ik zei joggen de lege zeelen en weten dat er wat verrorie mat. Ik al kosten dat mogelijk gewoon maaiwerkers haar een baan. Ja, dat betekent dat we oplossingen moeten zoeken voor minder beheer. Voor de beheerders zelf ook, want die zijn natuurlijk in dienst van Welzijn Middelzee. Dus daar moeten we ook een oplossing voor zoeken. Maar wat veel belangrijker is, we moeten ervoor zorgen dat het dorpsdienst vaker en meer naar de Scalm komt. En dat de mensen die er nu al zitten en met veel plezier gebruik maken van de Scalm, dat die ook blijven komen. 3 belangrijke toekomstvragen dus. Hoe krijg je meer activiteiten in het dorpshuis? Waar moet de boel beheren? En waar zal dat extra vrijwilligerswerk doen? Daar wordt het nou al druk op praat. Ik ben de biljetclub. Ja, eigenlijk ze bekijken het complete beheer of derde komt misschien wat er. Er komt een 35 subsidie van 124.000 we terugdraaien naar Zand. En die 64. Dat moet dan los verzocht worden. Ja, dus willen ze meer vrijwilligers. Ja. Dus je moet daar stemmen stadshoeien. Ja, dat doe ik dus ook. Dus je kent dat wel? Ja, geen probleem. Ja.